Enkele honderden Friese boeren emigreerden in de laatste 20 jaar naar Texas om de vrijheid van ondernemen. Minder regels, geen molkwotum en gruttere pleetsen. Maar de melkprijzen zijn dramatisch zakken. In Dallas kwamen ze aan. Ze strutsen onder Orendel in Eerst Texas in de omjouwing van Como. Met de Amerikanen doe je weinig. Er zijn wel goede contacten onder de Amerikanen, maar minder dat je het in Nederland gaat doen. Ja. Wij zijn echt ondernemer en wij ondernemen met elkaar. Dat is... We zijn, uw mensen die oud. De kaai zit dus in het bloed. Dat doe je altijd nog wel, maar ja, voor mijn tien heb ik er nog van af. Ik ben naar de Lamperskwallen geweest in Snits. Als famke? Als famke. Ik was een van de enige famkes toen. Van Reerhuis gingen Klaas en Roelie Vellinga naar het westen van Texas. Wij woonden wel eens wat oors. In Nederland was het moeilijk om wat te vinden. Toen ben we op 28 april 1980 gaan we de familie achterlaten en we ben hier met Fjouwlietse bij en ben we hier komen. En dan wie alleen nog maar hier een lietsmelkstaltje. Meer weer net en een huis. En naar het huis. En naar het huis. Een enorme stap ligt het niet aan. Ja, het was eigenlijk kamperen. De eerste weken ja, hier niks. En de meesten brachten matrassen en zo zijn we begonnen weer. Dat was een hele ervaring. Ja. Ja. Nou hebben de boeren het moeilijk op het stuit, hè? Jij bent het moeilijk? Ja. Ja. Wij doen eigenlijk nou op het ogenblik alles zelf. Nou, Mexicaan. We hebben nog één Mexicaan die melkt. En Marta melkt s'nachts. Marta, dit is de dochter. Ja. Die melkt 's nachts. Ja. You want to go to Tieren? Hoe slim is het? Ach, $1000 daar de boot in, hè. Zie je? Maar we redden het wel. De leenwerker bij. En hier maatje en hier verkeep je naar Zuid-Texas, dat wordt heel erg droog. Dat doen we. Daar zien we wat mee. En een heleboel zelf dan. En een heleboel zelf doen. Zelf keulen. Dat is heel het werkje. Ja. Ja. Hoeveel kei heb je? Zo'n 150 melk en droog kei en een jongvee nog. Maar dan er een half van een stuk vee. We redden het wel. Elke nacht van 9 tot 3 uur melkt dochter Marta de kei. You can do it very quickly. Thank you. I've had lots of practice. What do you say? I've had lots of practice. And you like it to do it? No, but nobody likes the milk. It's not fun. Every night. Every night, every day. Jo, de boeien moet in. Soms is het heel zwaar. Maar ja, je kent niks zoals je moet het er ook in. Ja. Nee, je kent net op, Jan. Je kent ik net verkeerpje. Dan kan ik wel zeggen, we willen weer waarom. Nee, je kent het. Dus, Want er wordt geen goed geld meer jong voor de kei en Nee. pleert Nee, zich net. pleert Je zegt zich net meer te verkeerpje Nee. op het stuit. Kijk, prijzen zijn geweest in de helgang. Kan vergelijken met Ierlin, Noord-Ierlin.
Net 4 van de Vellinga's aan wen het Douwe Plontinga. Nou, je leidt een 250 bunder denk ik aan deze kant van de dik. Dit is mijn maar 1000 bunder. En dan heb ik nog 250 bunder leidt verderop, dat is bouwgrond. Dat is over akkerbouw. En hoe wie dat jij er in Jestermar weet je wij kwamen? Ja, dat weer 30 bunder denk ik. Zeg iets 35. Ja, wie wat liter. En waarom woon je erbij? Oh, het quotum kwam eerst en ze kwatten me maar 40%. En dan ga je al net zoveel nog toen je jong boer bent. En ja, je wilt toch wat vooruit en dan zie je om je heen en wat er mogelijk in deze wereld is. En dat hebben we maar die. Ja. Hoe ga je dat opbouwt hier? Ja, hard werk en een beetje meer dan het gemiddelde. En dan kom je wel vooruit. En de ene hier is beter dan de andere. Maar het gaat op een deel, maar dat ga je mijn vrije merken. Dus dan moet je nemen wat het is. En dan moet je zien terug in te komen. En op het heden hebben we een hele minder tijd. Maar ik denk dat we daar ook wel wat terugkomen. Dus mijn dat werken we allemaal. Ja. Maakt je verlies op het staart? Oh ja, ja. Ja, we hebben aardig verleden. Ja. Hoeveel kei ga je? We hebben 1000 kei, mijn zoon redt met de kei. En we hebben 2 jongens. En die ene zoon, de jongste zoon redt met de kei. En de oudste die doet het landwerk. En het management moeten door. En ik hoes yoghurt wat. En de jongen hebben een faragebedrijf en transportbedrijf. Wat ik hoofdzakelijk doe. Dat heb je er ook nog bij. Ja. Maar in Amerika kun je beginnen wat je wil, hè? Ja, als je wat in de hol had, dan en je kent heel wat leren, dan kan je wel beginnen. Ja. Dat is de vrijheid van de ondernemer. Maar je moet het zien. Ik zeg wel eens van de gek zijn van je kan je voor de mogelijkheden net slepen, maar ja, dat is gewoon als je de mogelijkheden zoekt, dan doe je dat. En die het net zoekt, nou ja, die doet het net. En die komt je misschien ook net. Maar ik ga meer routines, hè, dus dan het is routinewerk. Maar je moet het dus echt wel helpen. Je moet het dus echt wel Ja, helpen. maar ik vond, toen wij hier kreeg begonnen, had ik alles al geholpen. Toen ik die in het kuil, die in mezelf. En ik vind het prachtig. Het is nu leukst in mijn leven, dus Je bent een echte boerin. ja. Ja. Nieuwe milieuregels betutten dat de stronk net meer in het oppervlaktewater komen mij. Er moet opnieuw investeerd worden. Je moet een dak goed voorstek hebben voor het milieu. En zulke soort dingen. Ja, het kost haast $250.000. Zo. Dus voor de Texas milieu, wie is alles goed. Ja. En nu komt de EPA, dat is de van heel Amerika. En die komt hier, hey, je doet hier alles wat verkeerd, we moeten hier ook even zien. Nou is dit mij niet meer. Nee. Maar het is net een beetje modder zien. Hoe bedoel je? De kei maai het daar zo voor in, hè? Hierachter? Ja, Ja, maar het mij net wat green met wezen. green wezen. Zowel net als het runoff en dat naar de kreek te giet en zulke soort dingen. Voor het water, hè? Voor het wetter. En dat het op een oceaan kant. Wat vind je hem dan van de Amerikaanse overheid? Maar wat er nou is, Ja. nou, dat mag toch maar nemen naar Nederland. Nederland. Wat meest mooi nemen in Nederland daar? Obama wel. Niks zorg. Hij praat maar over zijn healthcare en zo. Wat volle kost, wat net in veroorloven kan, zodat hij het wil. Als hij het wil, dan moet ik voor elke employee healthcare providen. Dat kost op de $12.000 per huishouding. Nou, dat ik hier 4 of 5 huishoudingen heb, dat kost $40.000, $50.000. Nou, dat kan gewoon net. Hij moet eerst maar eens met zijn energieplan beginnen. Dat is veel belangrijker. Energie moet goedkoper wezen. En als de energie goedkoper is, dan kan iedereen veroorloven. En dan iedereen verzint een beetje meer geld. En dan spenderen ze weer meer geld. Dat is veel belangrijker.
Hier is de schuldeeskers die achter de broek zitten. Nou, het is het toer om een rekening te betalen. Dat is ook wel eerlijk wel, is achter de broek niet. Maar het is, ik ga een hele toer gewoon om wat krediet van de bank te krijgen. Omdat ik de auto hier een aardig loonreserve erbij kocht. En dus ik zie het aardig vol. En ja, de banken, ik werk met verschillende banken. En de ene zou dan gaan naar de andere toe en de andere zou gaan naar de ene toe. Maar beide wonen ze net zo happelijk. Dat ik eigenlijk niks krijg, een hele beetje. En ja, hier rijdt ze wat achter met de rekening. En ja, die voorleveranciers die moet ik weer hun spul betalen. Dus dan gaan je gewoon heen en dan ga je maar zitten. En dan zeggen ze, ja, dit kan ik doen. En we hadden met elkaar heel het wel uitwerken. Dat is altijd wel in vrede gegaan. Maar we vertrouwen elkaar wel, maar ja, je kan het meer dat je doen kan. Als de van welke lijn doe? In januari dan dacht ik, had ik er eens een P88 blikstender. Maar dat in het begin van het jaar. Maar ja, daarna dan ik denk dat komt ik was het komt. Stel je voor, dat staan de skrietrekkers. Wat moest er dan? Nou, dat is geen probleem. Het is, je maakt je hele leven weer opnieuw doen. Dat is wel een probleem. Maar het is, ik krijg wel genoeg te eten en te drinken. Dus dat is, en ik krijg wel een huis. Dus dat is geen probleem. Er is altijd wel wat te doen. Net waarom naar Friesland in dat geval? Nee, absoluut niet. Nooit? Nee. Absoluut niet. Ik vind het mooi. Ik ben blij dat ik daar opgegroeid ben. Maar nee, ik ben hier gelukkig en ik ben heel zo door dingen vind ik prachtig. Een paar 100 meter van de pleats staat het huis van de Vellingas. We go inside. Je ga je wel smarrig kleden. Jo, een heleboel. Ik was jouw ladingen per dag. En dan... En het is net alleen op mijn kleding. De jongens brengen hun kleding ik al hier. En de dochter brengt de kleding. En jullie tegels hebben al jezelf die in. En dan komen jullie in de kamer. Dit is al die nij opgebouwd. Ik wil net weer waarom. Ik vind het prachtig hier. Wat is hier zo prachtig? De natuur. Het is hier al wat gemoedelijker. En ruimte. Vrijheid. En ik vind het leuker bij Amerikanen om te gaan dan bij alle Nederlanders. Waarom? De Nederlanders die kroepen wat al hier bij elkaar en ze... Nou ben er een heleboel oren van de jongeren die komen binnen. En al wat roddelen en daar houden wij net van. En dat doen de Amerikanen net? Ja, maar het is toch oors. De Nederlanders maken elkaar al hier wat drinken en de Amerikanen net, ja. Die drinken net? Nee, die drinken net. Ja, wollen ze hier, maar net zoals de Nederlanders. Onder elkaar. Mag je drinken in deze county? Nee, deze county is droog. Kies geen alcohol. Ik mag wel drinken, maar kies geen alcohol keepje. En de BM mag net drinken. Hè? Die moet hier in 20 wezen voordat ze drinken maaien. En dat doe ik net? Dat doen ze mooi, hè? En wat... U jongens, ik dan. Pas kwalen, dan houden ze ergens, gongen ze achterin een stuk lang, dan hadden ze een party. En maar de politie komen er wel te zijn, hè? Daar worden ze ook wel eens oppakt. Je hebt een hobby, hè? Ja, ja. De Friese hinders. Maar dan ben we hier het zien. Ja, niet alleen hebben we Friese hinders hier geïmporteerd. En daar ben we wat mee aan het rijden en het vakken. En voor de karren aan het rijden en aan het zadel, dus van alles wat. En is dat om een hobby of werk om het geld? Nee, dat is zuiver om een hobby. Ja. Nee, dat, als je in de eerste wereld je breeft het zien, maar dat valt net aan. En, ik zie dat een hobby en aan mij geld kost. Toen we de eerste binnen haalden, ik draaien, die ik voor de handel en die verkocht ik trouw. En de man die kwam te zien en die weer wat ouder dan ik ben. En, ik zei hem, Wieger jongen, dit is een stukje van u, een stukje eigen, dit is een stukje van thuis. En toen kreeg de trein in eigen.
Maar ja, dat is ik zo. Je bent ermee opgegroeid. Het is prachtig mooi. Maar die emotie viel je zelf ook. Altijd toch hoe Friesland het, hè? Ja. Ja. Wat denk je het meeste van als je er even omdenken? Oh, ja, Friesland is een mooi land. Ja. Maar ja, je wil wat warmer in je leven en dan zie ik het verderop. Daar komt er gewoon op deel. Maar daarom, je vergeet het net. Zou je weer om willen? Nou, ja, dat denk je wel. Je wil er wel waarom, maar als je er dan weer bent, dan wil je er ook weer heen. Want je werk en die omgeving, of tenminste je bedrijf, dat staat je daarnaast en je baan, daar wil je bij wezen. Dus dan ga je wel waarom. Maar ik viel me voor thuis dat ik in Friesland ben. Ja. Dat zou je zou het wel even kennen. Ik zou er wel trol even kennen, ja. Zeker. Ja. Maar je bent gek met hinders. Ik ben gek met hinders, maar ja, er zijn meerdere dingen. Ik ren en ik fiets ik nog. En ik doe ook wel fietsdagen. Ik had 11 verleden die naar Ron. Zo. Ja, ik hield al rijden in 85 en Peker fietste in een andere gereden en dan moest ik nog rennen en dan hak ik me rond. Dus ik van mij dit hak ik perfect ophalen. Maar dat ben dingen die ben heel belangrijk voor mij. Ja. Je moet het leven je recht maken. Je moet net zeggen hier van, nou ja, je komt er nooit in, maar mensen komen uit Noorden hier en dat dingen op zich. Ik hou er wel van, ik ga vaak eens voor te dansen, dat vind ik mooi werk. Ik vlieg wel eens wat hier in de buurt, ik nou naar vissen, ik was wat. Dat vlust hier in de buurt? Ja, ik ga een vliegtuigje, dan, dat is wel mooi. Lekker ontspannen, even een boven de BM. En wat Zo'n ultralight vliegtuig, ja. Ja. Het is echt veel je vrij ervoor. Ik hier vrienden hier, en Hilde, die hier werken verkering. En dan leer maar een jongen en dat draait uit. En ze hier werken liefdesverdriet. Ik zei, met me even vliegen. We hebben weer een Bob in de loft en ze zei, Heid, wat is dit machtig. Ik heb net één in mijn leven nodig om gelukkig te wezen. Ik kan het zelf ook wel redden. Klaas, er is hier een heel riant huis. Is dat zelf ontworpen? Ja, dat hebben we een 15 jaar in ontworpen en een beetje in elkaar geplakt. Er was verschillende soorten kamers, hè? Ja, dit is dus een Nederlandse kamer, de keuken is zo. Hier ben we meestal in. En dan die oude kamer, dat is een beetje Afrikaanse spul. Dan ga ik er al in. En de middelste kamer, daar ben we net maar helemaal aan denken wat dat wordt. Zo. Wat voor visje? Dit is de catvis op meerval. En hier has de vijver van vol? Ja, je zit... nou, ik ben niet zo vol, ik ben het tel kwijtraken. Het is vermenigvuldig werk. Je zit wat meerval in en wat lietse beestjes. En ik ga hier grote beestjes, een soort snoekbeest. En dan zit er ook nog Chinese gaskarper zit erin om gas, het watergas op te fretten. Is het zeker? Ja. Ja, ik ben geregeld eens even aan het visken. Ik zei, jongens, als ik thuis kom, ik ga even niks te doen en er wat hengeltje er even in. De mooiste nou begraven is op dit plak? Ja, heel graag. Ik zou net graag ergens ooit wezen. Ik zou luisteren van in Friesland zeiden ze dan van wij zijn het mooiste land van dieren, maar die mensen zijn ooit een keer uit Friesland geweest die dat zeiden. Dat is ik mooi. Hoe is het nou met je huishouding? Is elk keer legaal? Had elk een green card? Of is hij inburgeren? Hoe zit dat? Nee, wij komen bij een investmentvisa. En de band gaan dan ik op huis investmentvisa. Maar als je hier in 20 bent, officieel, moeten ze naar Nederland daar. En dat ben de band die in Nederland geboren binnen en die mij gaan binnen. Ja.
En die moeten dan waarom? Die moeten weer waarom. Officieel moeten weer waarom. Of ze moeten een zelfverloon keepje of een investmentmaatje. Zodat Ze proberen moeten zelf een investering doen, Want dat ze dan- hier economisch boom binnen en dan moet ze blijven? dan kunnen ze weer blowen. Dan kunnen ze investmentvisa krijgen. Maar er is ook een lottery voor een green card. En sommige mensen die hadden al de green card kregen door de lottery. Maar wij hebben al 18 jaar mee in en we zijn nog nooit gelukkig geweest. Maar het is net leuk, hè? Want ja, ze ben hier eigenlijk opgegroeid. En de jongste wie 12, toen kwam de oudste wie zoon. Ja, en dan... Ze weten eigenlijk niks van Nederland. Ze willen de illegaal geen rijbewijs meer, Jan. Je moet bewijzen dat je illegaal bent. Maar er ben ik een heleboel mensen hier die rijden zonder rijbewijs. Dus dat gebeurt hier ook wel. Een kind dat, heren? Dat ze pakt worden. En wil je makkelijk pakt? Dat hier die advocaat ik zijn, de band had een goede huidskleur. Mexicaan worden heel vaak aangehouden. En die gaan dan Die wordt gediscrimineerd. in wezen wel, ja. Die worden eruit zetten. Álvaro va a esperar la testiércola aquí. Sí, Ahorita, a ver, va después, sí, porque hay mucha. sí, apenas vine allá. Y si no hay mucha agra, a las 12 si te puede meter las ventanas. De Mexicanen doen het werk op een plaats. Nou ja, dat is geweldig volk. Dat zijn hele goede werkers door elkaar. Ze zijn altijd blij en plezierig. Maar als je een keer happy en gelukkig bij je bent, dan blijven ze er. Ik heb wel jongens aan het werk die kunnen niet eens lezen of schrijven. Ik ben nooit in de school geweest. Dus dat is wel eens wat een probleem. Je moet echt wel even een beetje gaan omgaan en een goede opleiding hebben. En dat werkt door mij wel. Maar als je dat niet een keer doet, dan doe je het voor altijd. Ik heb jongens die doen nou voor 14, 15 jaar precies hetzelfde, elke dag. En dat is geen probleem om heel hetzelfde te doen. Ik hier is Betlijn hier een jongen aan het werk en die is heel intelligent trouwens. Ik zei ook, dat is wat meer. Hè? Dus ik weer hij weer gewoon melken. Ik zei, kom maar met mij naar boeten en dan leer ik die alle dat andere dingen te doen en dan krijg je er wat meer doen. Nou, dan hier een paar dagen in, toen zei ik klaar. Dus het is veel makkelijker om te melken. Hoe ik na te denken, hoe ik een beslissing te nemen, zet mij maar weer aan. Je hebt een sjees, hè? Ja, ja. Die hij hier in Amerika komt. Die heb ik hier in Amerika gekocht. Die is die op internet en ik zie het toevallig te zien. En rondom het leven. Toen koek de verkoper, die koek ik, nou die heb ik voor de opbel en wat foto's zien, toen heb ik hem voor het gekocht. Ja, maar die maat hier oorspronkelijk op een of andere manier vroeger kan wezen, want die stie in Indiana, die hinder vong in Noord-Korea. Wat gebeurt? Hij er alles mee rieden. Nee, we hadden nooit meer in. En dat zie je voor u, wil je dat wel een keer Ja, doen? dat ze was even maar, ja. Hoe je het planting aan? Best. Ja? Ja, gaat heel goed. Want dit is de eerste keer dat je met Dit de is de sjees eerste in keer. rieden binnen. Sana hebben we een heel schoof net reden, maar die pakt het altijd geweldig om. Hoeveel boeren ben je failliet gaan? Verleden jaar begin van het jaar hebben we een lied 700 boeren hier in Texas en er zijn ook nog een lied 600. Dus er zijn ongeveer een 100 uitgangen dit jaar. Ik Friese boeren? Ja. En ik verwacht je dat wij taken meer destijds nog 100 minder binnen. Hast je contact met die collega's? Ja, zo. Ja. Hoe is het met hen? De ene neemt het wat noffelijker dan de andere. Maar we zitten allemaal in hetzelfde schip. Maar het kan natuurlijk een persoonlijke tragedie wezen. Ja, dat is wel zo. Maar ja, je leef je om te werken, dan werk je om te leven. Als je werkt om te leven,
dan is het oké. Maar als je leven om te werken, ja, dan verlies je je leven. Maar het is net aardig. Het is beslist net aardig. Helpen je elkaar? Wel maar adviezen, financieel net zo. Elke is op mezelf. Maar soms wel eens een keer dat ze zeggen, hey, waarom dat is net dit of dat. Of die bank die wil misschien wel wat beter helpen. Of, En de mensen, wat gebeurt er met de mensen als ze je blijven? Wat moet ze dan? nou ja, hoe de jaren van iedereen die je komt ben, ze roepen de helft net met boer. En ben Peri ben weer omgegaan, maar de meesten die vinden wel wat anders. En sommigen ben ik een volle gelukkiger. En wat doen ze dan? Oh, ik ben bij jongens die doen voorhandel en leenbedrijf, constructie. Jong veeopvak. En daar kunnen ze wel van besteden dan? Oh ja. En dat is ook een goed leven. Misschien nog wel beter. En heel veel, ja, die ben ik heel succesvol vaak in wat ze doen. En volle succesvol, dat doet ze boeren in. Dus ja. Ik zeg, ik ben blij dat we parkerseizoens hebben en bijperseizoens natuurlijk. In deze minne tijden heeft de meesten nog wat willen. Nou. Daar geniet je hem van, Ja. van de Lietse band. Ja, heel soort. Je parkerseizoens ben we een beetje ouder dan je eigen ben. Je bedrijf is een beetje meer en ik kan een beetje meer laaien en zo. En ze brengt hier altijd om. Ja, ik ben altijd bij huis. En s'nachts gaan we natuurlijk naar huis staan, maar Ons dan plezieren. ja, altijd. Hey, de sliepleze nachten van? Ja. Ja, nog zo wat net meer, het wordt hartstikke warm, maar een paar maanden geleden dan waren je midden in de nacht wakker en dan had je hartstikke nog Bob op een holle te bozen. En dan pak je hem om, van hoe dat moet. Ja, nou dan word je wakker en dan ben je erover te praktiseren nou. Van hoe moet je, nou en ben ik voor bens hard verlegen en dan met wat vol en ja, dan moet ik al die betalen worden. Je wil graag iedereen betalen kennen en zo. En dan moet zo wel eens een 3 dagen langer wachten. En daar heb je meestal wel begrip voor je. Dus je wil nou eigenlijk volle kracht terug. Ja. Want de hele huishouding, ik joh ben, moet ervan bestaan. Dus, Ja. Ja. Het is alles of niks. Ja. De extremen ben groter, maar waar en economisch pensioen ook. Ik bedoel, maar deze tijd, het is verschrikkelijk breed. En ja, dat vrijt wel wat aan je. En je wordt er zelf ook harder van. Ja, je bent meer op je eigen, je moet jezelf redden dat je er terug komt. Maar je moet ook harder worden naar een oord, hè? Ja, dat hoeft net, maar je stel je wel wat harder op. Om ik denk te verwerken, makkelijker te verwerken, dan wil je zelf, je stel je wat harder op om dat te verwerken, om weer terug te gaan. We kunnen ook net ophouden. Als we nou de boel verkochten, dan gaan we weer helemaal terug naar af. Dus we zetten maar een blik op aan einde, dan gaan we hier mooi terug. Ja. Drie maanden maken we deze opnames. De melkprijs wie begin december justjes heger, maar is nu weer weerom op het leegste niveau. 2 Nederlandse boeren hebben de kaaien bij de bank inleveren en binnen op het vliegtuig gestapt. De Friese boeren hoop je nog heel tijd op betere tijden.